Dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Een van harte goedendag. En mag ik u welkom heten bij deze editie van onze uitzending. Laat mij beginnen om alles randamangs namens de Chinese gemeenschap in Suriname Kong Nhi Tong Sang toe te wensen. En Kong Nhi Tong Sang betekent dus gelukkig nieuwjaar. En dus wens ik alle Kondremangs van Chinese komaf, waar ze zich ook mogen bevinden, een Kong Nhi Tong Sang toe, een gelukkig nieuwjaar toe. Ik sta voor het gebouw dat zo genoemd is en ik weet het niet uit mezelf. Het is mij gezegd. En als mensen jou iets zeggen die het kunnen weten, dan moet je het niet snel in twijfel trekken. Dan mag je ervan uitgaan dat het waar is. Er is aan de Dr. Verredmondstraat, hoek Maagdenstraat, waar dit imposant gebouw staat. U ziet het een beetje in beeld. Ik probeer het zo goed mogelijk in beeld te brengen. U kunt het een beetje zien. Het is een mooi gebouw, mooi versierd. En juist op dit moment hoor je een vervelende alarm van een auto afgaan. Goed. De mensen zitten nu op dit moment te eten. Wij van Cultuur TV laten ze met rust. Protocolair mogen de mensen zo meteen ons te woord staan nadat ze hebben gegeten. Ik heb net met de minister van Buitenlandse Zaken gepraat. Dat is de heer Bouva. Meneer Parmisser heb ik gesproken, de voorzitter van de Nationale Assemblée, de heer Adin, heb ik net ook gesproken. De vicepresident des lands, meneer Rusland, heb ik ook gesproken. Ik heb een assembleelid gesproken, behalve meneer Parmisser. En ik heb met hun afgesproken dat ze zo meteen de gelegenheid krijgen om via Cultuur TV Internationaal de Surinaamse gemeenschap in het bijzonder, althans, ja, in het bijzonder de Chinese gemeenschap, maar in het algemeen de Surinaamse gemeenschap een gelukkig nieuwjaar toe te wensen. Dus een Tong Nhi Kong Sang toe te wensen zometeen. Er is hierachter is er muziek. Er wordt flink gegeten, grote zaal. En men eet naar hartelust. Deze grote zwarte auto's, die behoren vaak notabelen toe. En het zijn de mensen die hier acte de présence hebben gegeven als notabel, als belangrijke gasten die op de uitnodiging hebben gereageerd. We krijgen een hele mooie smile van deze mooie dame. We groeten er beleefd. Dank u. En we paraderen even naar achteren, zodat wij u de gelegenheid kunnen geven om de sfeer hier te proeven. Ja. Heren, ik ga even langs. Ja. En hier in de grote zaal, we gaan niet naar boven. Hier ziet u de pers gezamenlijk, gebroederlijk samen eten. En daar ziet u de pers gezamenlijk, gebroederlijk samen eten. Waar het om gaat is dat u een beeld krijgt van de zaal, van hoe vol het is. Heel veel mensen zijn uitgelopen om het Chinees nieuwjaar in te luiden hier te Tong Nhi Kong Sang. En de notabelen zitten binnen, die hebben net gegeten. Ik zie dat een paar stoelen leeg zijn. Ik moet dus alert zijn, want anders gaan ze via de achterdeur weg. En krijg ik ze dan niet meer te pakken. En dan is de afspraak die ik met hun had voor een interview zo goed als voorbij. Hier is de muziek weer gestart en daar gaat mijn tori. Ik zie dat de minister van Buiten, ik zie meneer Fernand, ik zie
krijg hier een kleine boord. Ik zie de voorzitter van de Nationale Assemblée. Maar ik zie ook dat er een paar mensen pontificaal voor mijn camera gaan staan. Waardoor het een beetje lastiger wordt. Ik stap zo naar binnen, conform de afspraak. En dan hoop ik dat ik deze mensen te spreken krijg. Ik ga mijn camera moeten omkeren, denk ik. Of mijn camera is prima. Zit er iemand hier bij jullie? Ja. Ja. We wachten, we zien daar in beeld front. Je kan hem niet missen. Dat zijn de heer Adin op zijn rug en de heer Bova. Zie je dan iets duidelijker via de zijkanten. Meneer Fernald die, is er ook bij, zoals eerder gezegd. Gaat u gang. Laten we hopen dat we de heren zo meteen de gelegenheid kunnen geven om het publiek internationaal gelukkig nieuwjaar toe te wensen. Het is jammer dat we niet mee kunnen krijgen wat hij allemaal zegt daar tegen meneer Feyenoord, meneer Bova en meneer Feyenoord in een tête-à-tête. En iets verder zien we meneer Rusland het glaasje toegeren met een andere persoon. Ja. Even kijken, ik denk dat ik naar hem toe loop om hem uit te nodigen om naar ons toe te komen. Eén momentje. Goed, dames en heren kijkers en luisteraars, ik heb u gezegd en beloofd dat hij gezegd heeft dat hij natuurlijk de camera niet schuwt. Maar hij wil iets zeggen, iets te zeggen hebben als hij voor een camera komt. Dit is Kulturu TV Internationaal en dus sta ik tegenover de vicepresident van het land, Suriname, om u als Saranomans internationaal een gelukkig nieuwjaar toe te wensen in het Chinees. Alhoewel, dat maak ik er zelf van, maar ik heb begrepen dat het is Tongi Kouzang. Nee hoor ik daar. Dus ik schaam me diep, sorry, ik trek die woorden terug. De heer Gregory Rusland, een van harte goedendag. Mag ik u namens alle Saranamans overal ter wereld een gelukkig nieuwjaar toe wensen. Kan je van chai voor iedereen? Alsjeblieft, alsjeblieft. De Chinese VP die hebben een wezenlijke rol in Suriname, maar ze zijn nu, mag ik bij u komen staan? Oké. Ze zijn nu pontificaal in de samenleving in verband met hout en goud. Een nieuw jaar voor de Chinezen. Nieuwe samenwerking of oude samenwerking die op de oude voet of nieuwe voet door zal gaan. Nou, ik denk dat de Chinezen vooral in de zakenwereld actief zijn. We hebben productie nodig als land, omdat je alleen door productie inkomsten kan genereren. We hebben veel uitgaven, we moeten die inkomsten hebben om vanaf de salarissen tot gezondheidszorg, tot infrastructuur, veiligheid, om die zaken te kunnen betalen. En niet per se de Chinezen, maar iedereen die zaken wil doen in Suriname, zal de gelegenheid moeten krijgen om op een correcte manier, volgens de wetten van het land, zaken te kunnen doen. Fantastisch. Ik ga u niet te lang ophouden, het is een feestelijke dag. Er is veel gezegd, veel afgeschoten. Vandaag ook VP. Maar ik had het fout gezegd, zei u. Volgens mij, Tongi Kouzang. Ik weet. Hoe zeg je dat precies? Als ik het goed begrijp is Kongi Fatjai. Oh ja, oké. Begrijp ik. Maar ik ben ook natuurlijk, ik ken het ook wel. Oké. Jammer genoeg hebt u geen glas meer in uw hand, ik ook niet.
Maar ik hef symbolisch met u het glas vandaag hier namens de Surinamers. En u krijgt de gelegenheid om allemaal internationaal toe te spreken. Nu één. Ja, nee, ik wil aan ieder wie speelt een gelukkig Chinees nieuwjaar toewensen. Waarbij natuurlijk het goed mag gaan met elke burger. Alle Surinamers wie speelt Grand Tangi, Happy New Year. Grand Tangi. Kan je van jij? De Grand Tangi. Dank u wel, VP, dank u wel. Nou, u hoort het. Ja, Cultuur TV internationaal. Ook. Ja, u bent nu live in de uitzending. Goed. We zagen ook de minister van Buitenlandse Zaken, zagen we net. Even kijken of we hem kunnen achterhalen. Ik loop dan even naar binnen om hem erbij te halen. Goed, kijkers, hier sta ik dan tegenover jong, dynamisch, daadkrachtig, durft, wilt wel, gaat niks uit de weg en zegt: ik ben bereid te leren. Als mensen die mij willen leren, mij kunnen leren. Maar als mensen willen doen alsof ze mij willen leren en mij niet willen leren, moeten ze uit mijn buurt blijven. Gevleugelde uitspraak, heer minister van Buitenlandse Zaken. We blijven gefocust. We blijven gefocust, dat is mijn belangrijkste drijfveer in het leven. Ja. Als je wat wil bereiken, moet je doelgericht zijn. En je moet ook een committing. En je laat je natuurlijk ondersteunen door mensen die je daarbij kunnen helpen. En het begint soms ook, zeg ik, al vanaf de schoolbanken, want die leerkracht die helpt je ook om te komen waar je moet zijn. Later als je goede vrienden kiest en later als je goede collega's kiest. En een goede organisatie, zij het ook een politieke organisatie, waar ik nu inderdaad de verantwoordelijkheid heb om mijn werk voor Suriname te doen. Fantastisch. Ik wil het niet over politieke dingen met u hebben. U heeft net de onderwijzers aangeraakt. Ik laat het daar, heer minister. Maar wat ik u wel wil vragen. Er is heel veel gezegd. De vicepresident van Suriname, de heer Rusland, heeft net ook gezegd van we hebben productie nodig en productie is vooruitgang. En u bent opgegroeid als een man denkende aan productie. Produceer, exporteer, we hebben nog meer. Dat was een van de gevleugelde slogans. Gelukkig nieuwjaar. In het Chinees zeg ik u, is een tongbreker voor mij. Ja, ook voor mij. Maar in ieder geval, het jaar van het paard staat voor succes, staat voor strength en staat voor nog één, het zijn 3 S's: succes, strength en speed. Oké. En laten wij inderdaad in het teken van het jaar van het paard dus inderdaad werken aan het succes dat we nodig hebben. Met kracht, met geloof en met voldoende tempo, met een goed tempo om in ons persoonlijk leven, maar ook in Alibi van Kondre, om resultaten neer te zetten. En dat is een goede symboliek, denk ik ook hoor, vandaag. Chinees nieuwjaar, welke we als Suriname als geheel kunnen meenemen. Mooi zo. Ik ga niet te veel zeggen, uw gezelschap wacht op u. U weet, de importantie is enorm, heer minister. Toch wil ik u de gelegenheid geven, nadat ik dit gezegd heb, om alle Surinamers over de hele wereld een goed Chinees nieuwjaar toe te wensen. Maar jaren geleden was de Chinees duidelijk aanwezig in onze samenleving, maar niet pontificaal, niet. Hij was stil. Hij was er, maar stil in een hoek. Nu niet meer. Het binnenland horen we wordt beheerst door veel Chinezen, ook vele anderen. Chinees nieuwjaar, speed, geluk en nog iets. En strijd. Streng. Kracht. Dank u wel. Dank u wel. Zal u als minister van Buitenlandse Zaken erop toezien dat deze 3 deugden ook daadwerkelijk zullen worden aangewend ten behoeve van jong Suriname? Ja, nee, zonder meer. Dus dat zeg ik, de inspiratie vandaag voor mij en ik hoop voor velen is inderdaad de symboliek van het jaar van het paard. Dat we werken met feiten, de kracht die er nodig is om resultaten neer te zetten. Dat we werken met de snelheid, de speed die er nodig is, het tempo dat er nodig is. Dat betekent dat we hebben wel recht op 8 uur slapen.
maar solutie nou almost 24/7 om je tentamen te halen, om je doel te halen, om je project te bereiken. Ook voor mij en ons die een verantwoordelijkheid hebben. Dus je moet het tempo erin houden om uiteindelijk succes te bereiken. Dus dat is de boodschap, ja. En daar gaan we voor. Daar ga ik zelf ook voor. En daar neem ik mijn verantwoordelijkheid als minister van Buitenlandse Zaken om Suriname op dat niveau zeg maar, te presenteren naar de wereld. Een land met veel potentie. Een land waar wij ons hier vanuit de missie die we ons intussen eigen hebben gemaakt, to make Suriname shine, zullen presenteren in de wereld en zullen neerzetten als betrouwbaar, als potentieel, als een haven voor succes en voor positiviteit en voor business, voor toerisme en wat we allemaal nog meer hebben in potentie. En daar moeten we geloof in hebben. Ik heb het. Mijn team is ready om verenigd binnen de regering daaraan te werken. Ons investeringsklimaat is daar een van. Dus we ook even doen en we zullen daaraan heel gauw beginnen. Of verder gaan. Verder gaan. Want ik wil u net een compliment maken dat u al begonnen bent. Ja, beginbaar, inderdaad. We zijn al begonnen, maar ik ben nog niet tevreden. Maar we zien duidelijk wel dat er een traject is uitgezet. En dat er verbetering op in zicht is. De samenwerking in de regering is goed te noemen? Ja, is goed te noemen. Het is een goede sfeer. Er is gelukkig een geest van besef dat we een aantal dingen met elkaar moeten doen. En dat er moet worden aangepakt. Sommige dingen zijn nog moeilijk. De ordening van de goudsector. Onlangs hebben we daarover in informele zin alvast met bepaalde bewindslieden gesproken. En ook bij mij is het mes moeten nu echt in, ongeacht wie van welke partij daar een zeker belang in zou hebben. Dus sommige dingen zijn nog even moeilijk, maar we gaan ze moeten doen. En niet moeten doen, we zullen ze doen op een goed tempo, op het juiste moment, met de juiste kracht die nodig is om het succes te hebben. Kijk eens aan. Er is geen woord Chinees erbij. Nee, dus dank u. Xisheng is dankjewel. Oh, dank u. Xisheng, Minister. Tot slot mag u uw gemeenschap internationaal eventjes toespreken via Culturo TV Internationaal. Goed nieuwjaar toe. Ja, Culturo TV. We hadden het nieuwjaar 1 januari. We hebben nu in de culturele sfeer met onze Chinese gemeenschap vandaag als het Chinees nieuwjaar. Dat is ook opnieuw een nieuw begin. Opnieuw een power. En gezondheid is eerst. Maar ik kom erop terug in de symboliek van vandaag. Strength, kracht, speed, snelheid en tempo om succes te bereiken. To have succes. Ik wens jullie allemaal dus succes. We blijven elkaar ondersteunen, we blijven elkaar poweren, kritisch begeleiden. Omdat uiteindelijk, nou was Sarana en we hebben jullie allemaal nodig. We zullen het met elkaar moeten doen. Omdat Sarana naar morgen uit Kondreftang. En daar zullen wij als Saranamangs harder aan moeten werken. Dat we met veel meer geloof en liefde een land kunnen neerzetten waar het beter toeven is voor iedereen. Lobby. Dank u wel, heer minister. Ik ben iets langer dan u. Ja, als ik dat doe. Ja. Dank u wel. En ik wens u natuurlijk hetzelfde in 1000-fout toe. Thank you. Alsjeblieft, Ja. alsjeblieft. Al dus de geweldige minister van Buitenlandse Zaken, de heer Bouva, die u heeft toegesproken via Culturo TV. En dat stellen we natuurlijk heel op prijs. We kijken naar de tafel van de heer Curry. Die we niet meer zien. De heer Parmisser zien we ook niet meer. Even kijken. De fotomomenten. Zie ik daar. Ik moet wel... Nee, ik ga het niet op camera zeggen. Maar ik heb een opmerking. Ik ga het misschien na overleg met de directie van Culturo TV... ga ik het wel zeggen. Ga ik het wel onder de aandacht brengen van u. Ik zie aan een tafel ver in... ik laat u meekijken. Om te zien als u ook gaat zien wat ik zie. Dat is de heer Bronto. En het is niet de ene die we kennen. Maar dit is... nee, dit is niet Bronto. Ik bedoel het broertje van meneer Bronto, dacht ik zo. Meneer Somoharjo. Daar in het gezelschap met zijn bril. En, maar we kunnen daar niet komen. Omdat we hier hebben afgesproken
met andere mensen. We komen terug. We gaan kijken als we de anderen met u hebben afgesproken kunnen traceren. Dus tot zo. De minister van Buitenlandse Zaken die heeft gegroet. Die gaat nu vertrekken. Hij heeft zijn bijdrage geleverd. En wij gaan nu proberen om een van de heren van Tongnikau Sang te spreken. Hopelijk krijgen we de gelegenheid, want hij heeft het natuurlijk ontzettend druk. Kunnen we voorstellen. Even kijken als we hem te pakken kunnen krijgen. En iets dichterbij met de camera. Volgende jaar weer. Volgende jaar weer. Als we er zijn. Volgend jaar weer. Horen we daar. Dat is een belofte. Dat is een belofte. De gasten die druppelen weg. Die gaan weer naar huis. Het nieuwjaar is ingeluid hier. Te Tongnikau Sang. Het Chinese nieuwjaar. En dus weer aanpakken. Chinezen hebben weinig in het land, weinig vrije dagen. Het land heeft een heleboel vrije dagen. Maar als je kijkt naar SEC, het Chinese deel van onze samenleving, zie je dat Chinezen ontzettend weinig vrije dagen hebben. Even kijken. Ja, goed. Weet je wat? Ik ga het nummer Want, delen met dat deel ik het met haar. ja, afspraken worden gemaakt, nummers worden uitgedeeld. Is het moment bij uitstek om dingen... Heer. Ja, ja. Cadeautjes worden uitgedeeld, kijkers. Maar meneer Zhou, dacht ik, die wilden we even vragen hoe de dag tot nu toe is verlopen. Hoe hij is wakker geworden, hoe hij de dag tot nu toe heeft beleefd. Als alle genodigden acte de présence hebben gegeven. Zou ik u even mogen... 可以幫我影張相嘛？佢想影張相喎，你幫我影。 Ja, dan nog. Oké, neemt u me niet kwalijk. Ja, zo. Hij moet dingen regelen, alles moet nog in orde gebracht worden. De meneer daar met een cadeautje, die is waarschijnlijk een Surinaams. Ik weet niet wie de meneer is, maar die meneer staat erop dat hij op de foto gaat. En hij heeft zijn fotomoment gehad. En heeft zijn cadeautje kunnen overhandigen. Nu nog eventjes het telefoonnummer uitwisselen. Terwijl we naar de gasten kijken die het gebouw verlaten. Het lijkt vandaag echt op een zondag. De Chinese winkels zijn veelal dicht. En dan heb je die sfeer in het land. Alle Chinese winkels zijn dicht. Dat is het leven in Paramaribo ook een beetje te rusten. Ja. Ik realiseer me dat ik mijn tas op een stoel heb gelaten. Ja, eindelijk heb ik u dan. Goedendag Cultura TV Internationaal. Laat mij u alvast een gelukkig nieuwjaar, Chinees nieuwjaar toewensen. Ja, dank u Maar wel. ik heb net geprobeerd bij de vicepresident en bij de minister van Buitenlandse Zaken om het in het Chinees te doen. Ik heb nog pijn aan mijn tong. Kung Chi Fa Choi. Kung Xi Fa Choi. Kung Chi Fa Choi, ja. Kung Xi Fa Choi. Ja. Oké. We zijn internationaal. Ik had u graag aan de andere kant van de camera, zodat we elkaar in de ogen konden zien. Misschien dat het nog lukt. Nee, zo is het ook goed. Hoe bent u vandaag wakker geworden? Dus ik ben al lang in Gyeonggi-Dong-Sang. Aha. Net van Gyeonggi-Dong-Sang is
laten we zeggen, 23 jaar. U bent 23 jaar lid Ja, van Tony ja. Consang. En wat? Dus bestuur van Koyotong Sang dan. In het bestuur? Ja, bestuur, ja. Sam- Nu ben ik ondervoorzitter van Koyotong Sang. Kijk eens aan. Ondervoorzitter. De ondervoorzitter. Ja. Jij bent een ondervoorzitter. Wat houdt deze vereniging in? Wij doen meestal hoe? Zeg het in het Chinees of in het Surinaams Chinees. of in het Nederlands, Engels, maakt niet uit. Sociaal werk? Ja, ik kan alleen maar sociaal werk. Ja. Alleen maar sociaal werk. Ja, sociaal werk. Onder Koyotong Sang, we hebben Chinese school Oké. aan de Wanikastraat, op de hoek. Oh, hoek. Dr. Fredmanstraat, ja, Wanikastraat. dat is van Koyotong Sang. En we hebben hier overkant Chinese kraan. Oh ja? Dat is zie je? Ja. Die groene gebouw. Ja. Kong Nhi Tong Sang. Ja, dat Oh, is ja. ook van ons. Dagblad. Ja, en tv-station, Kwataweg, die kanaal 45. Oh ja. Is ook onder Koyotong Sang. En we hebben ook dingen Witte Lotus. Witte Lotus. Ja. Oh, dat is al jaren. Ja, jarenlang. Ja, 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 ja. Dat is ook onder Koyotong Sang. Ja, oké. Ja, ja. Ja. Als je kijkt, hè, meneer Lee. Meneer Lee, Ja. als je kijkt naar de oude Chinezen, dus de oude Surinaamse Chinezen, en je kijkt naar de nieuwe generatie Chinezen, Ja. wat is het verschil? Is er wel een verschil? Wauw, wat een Eigenlijk zucht. geen verschil. Nee. Maar dan wij ouder dan dus ik Koyotong Sang, dat Koyotong Sang, de nieuwe vereniging. Meestal dan doen zoveel als ons. Oké, Dat sector wij doen meer oké. ja, voor de Chinees. Ja, ik begrijp het. Ja. Ik begrijp het. Jullie Dan zijn meer we- bezig met die Chinese Ja, gemeenschap. precies. Die nieuwe verenigingen die zijn meer met kleine groepjes bezig. Ja, precies. Ik begrijp het. Ja. Chinees nieuwjaar, de vicepresident, de minister van Buitenlandse Zaken, voorzitter Nationale Assemblée. U had een groot gezelschap hier aan belangrijke mensen. Ja, wabi boom relatie lang Goede relatie. Ja, goede precies. relatie. Oh, ja. Nou, jere, tot slot. Ja. Jere, bijna tot slot. Jere, dat je Fossi, de Chinezen, Inobesi Chinezen, de Besideng, maar de dobi bemoei. Ja. Nou, ja, de ja. bemoei, we hebben minister voor, Ja, ja. we hebben directeur, Ja, we ja. hebben assembleelid. Ja. En we hebben sma in het binnenland, sa Ja. Euroko hebi go to naar Uru. True. De Chinezen voor attenditie. Ja. Ano de Chinezen voor Fossi. De innovatie. Nou, je ziet de takkie, de kom op. Ja, omdat de jonge wang, de kaskolo, weet je, de man Oké. taki alle transpong, de Oké. verstandboom. Ja. Dat de akona, Voorgrond. ja, voorgrond, Ja, de mooi. jepifuru, de taki. Is een goede Is antwoord. goed, ja, is goed, ja. Meneer Lee, tot slot. Je mag tak naar den kondreman in hergrond tapu, wins de wang, tongi kongs. Ja, unu Koyotong Sang wisi, hek grond op alles maar, gezondheid. Gezondheid. Gezondheid, lange succes. Ja, Succes en ja. gezondheid. Ja, precies. Dank u wel. Kijk. U ook. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja. Goed, kijkers, u heeft het gehoord. Meneer Lee wenst alle Surinamers, waar ook ter wereld, gezondheid en geluk, heb ik begrepen, toe. Wij van Kulturu TV wensen u hetzelfde toe, maar dan bogo bogo. Bedankt voor het willen kijken. Tot de volgende keer dan maar weer. Ontambong en blijf gezond. Liefdevol. Dag. Dag. Take you krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Bega doti ano sheng Na tampum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.
vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Xylicare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xylicare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylicare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyli.care en volg ons op Instagram en Facebook.